Zo, we zijn hier in Balen-Hertog. Dat is een stukje België in Nederland eigenlijk. Er wordt allemaal vuurwerk verkocht. We gaan even op bezoek bij de Pyro Shop. Dit is vanavond Halloween night. Dus ik zie al lichteffecten en zo. Allemaal enge dingen. Als het goed is zijn er ook goodie bags. En we komen eigenlijk voor de nieuwe producten. Zoals de 5-inch mine en zo. Dus kijken of ze dat allemaal hebben. Wie weet. We zijn met Ruben Koetje. Hey. Dus hoi. Hard aan het werk. Ja, aan het werk, ja, altijd. Nou, we gaan eens kijken wat ze allemaal te kopen hebben, dus komt helemaal goed. Welkom bij de Pyro Shop. Zo, we zijn binnen eens even gaan kijken. We gaan beginnen bij de vuurpijlen. Ja, heel veel pyro staan natuurlijk. We zijn nu ook bij Pyro Shop. Ze importeren zelf uit China. Ja, flinke raketten daarboven. Oh jee. Het Halloween is begonnen. We gaan eventjes door naar de rollen. €50.000 shots. Mooie aanbiedingen nou met de Halloween. Superos 10 stuks, €5. Stelrokjes €20, 6 stuks. Wekelkorpset €10. Ja, dat is geen geldje. Pyro 6, €20. Een graad met 500 shots, €12. Ja, natuurlijk. Hier nog een matten. 100.000 klapper. €78. 2 delen. Ja, ze spreken er 50.000. Krakken 100 €. Super Centipede, ja, roeijast natuurlijk, 2 tientjes. Galactico, 13,95. Black One, ja, ook hartstikke natuurlijk, €30. Hier nog iets van cakes, Powerbed. Komt omdat we ook 3 minuten, €150. Ja, ik heb meegedaan. Mag ik even? Dan gaan we hier gewoon diepe bommen. Veel aanbieding. Bezoek aan Citra. 74,7. Black Thunder. Black Thunders klappen ook erg goed. Dan komen we hier bij cakes, fonteinen. Ook Bondridge. Ja, ze hebben Bondridge overgekocht of gehuurd. Ja, het gaat van klein naar groot. Van alles wat. Ook Jorgen ertussen. Favorietje potjes uit Polen natuurlijk. Overfonteinen. Meterpakketjes. Hieronder hebben we nog gestaan van Bondridge. Raka natuurlijk. Wat zijn we helemaal vergeten? Klein spul. Dat is ook altijd leuk. Turner Kings, 24 stuks, €15. 6 grote rookbommen, €4,50. 400, Pyro 2, Flashing Diamond. Hier nog staan, Super Galactico, flightbakjes. Ook een aanbieding. Pyro 9. Proeffonteinen. De Black One. Super 19. Zien er wat klein uit, maar klein betekent niet altijd slecht. Veel Pyro. Het ziet er allemaal goed uit. Allemaal bruine labels. Met mooie zilverfolie. Het heeft een professionele look. Erg mooi. Pyro 7, Mega Ammo Star. Dat is ook een oude bekende. Maar dan nog groter. Dat is wel mooi. Gaan we gewoon verder. Ik zie hier nog wel Joris staan. Die hebben 2000, €45. Hier een kleine Joris cake. Die hebben we ook verder op ons kanaal. We gaan nog wat kleine Joris potjes meenemen. Dat doen we altijd goed. Bondridge natuurlijk. Mooi spul. Hier hebben we nog Krakka's. Overal zien we de kanaalmatten terugkomen. Dan hebben we hier nog Joris. Dat is wel leuk. Grotere boxen. Wat normale cakes. Sky Smooth. Promo. 3 pakken tientje.
Fluitbakje weer. 57. Super. Ja, lijkt een beetje op oude supervlinders. Ook erg mooi. Mooie wires van Pyrostar natuurlijk. Oké, fijn. Oh, echt super top. Hier ligt ook een boekje. Dus even eens kijken. Nou, hier staat hij. 1 shot, 5-inch stopper. Daar ben ik erg benieuwd naar. Ik ben erg benieuwd dat dat gaat worden. Mindset sowieso erg mooi. Nou, we nemen daar een boekje mee. Kunnen we thuis nog eens even nakijken. Altijd genieten toch, die boekjes. We hebben hier nog allemaal knippers. Ook een herfstactie. Wieper los. Fles en Cobra. Ja, en verschillende knallers hebben we hier genoeg. Een loco, 100 stuks, tientje. Een wielenpijlvervanger. Het zijn natuurlijk geen echte wielenpijlen, maar klappen goed natuurlijk. Ja, goed van Jorgen. Explosive. Explosive serie. De draadmat. Natuurlijk die vlinders. Ja, hier nog gewoon potjes staan. Er staat een video op. Kun je kijken wat voor effecten eruit komen. Dat is een bouquet fine. Dat is een erg mooie cake natuurlijk. 37,50. Super. We gaan hier nog wat flower bed. Firestorm. Erg mooi. Ja, dit is natuurlijk allemaal mooi. Normale strijkers 2,95, 4 doosjes 11 euro. Multitender een tientje. 100 nitraten 15 euro. Lijkt een beetje op, dit is een zwarte roos van Boer. Super roos. Dan nog gekkers. Hij weer boven nog wat aanbiedingen staan. De Jupiter box. En 3 cakes van 19 euro. Dus 3 keer 500 gram, 18 shots. Wire actie, 3 grote wires, 100 euro. Titanium Thunder, Bondrix. Fire Power, Thunder Kings. Klein spul. Nou, als je iets wil bestellen, pak je gewoon een lijstje. Dan schrijf je wat dingetjes op, je geeft het lijstje af. En ja, dan krijg je natuurlijk je bestelling. Allemaal abonneren op LVT, jongens. Oké. Ruben! Hey joh! Haha, Ruben. Zie je, overal herkend en hij moet met die kaart herkend. Ja. Oh, daar komt de heks. Wat op. Hé, Melanie is er ook. Herkennen jullie er al? Oh, allemaal spookfiguren. Oh. We hebben geen snoepjes. Alleen nootjes. Heel lekkere nootjes. Snoepjes wel. Ja, maar nootjes zijn ook lekker. Lekkere nootjes. Zo, heeft gezin mooi. Zo, we zijn weer bij ons busje. Zo, en we gaan eens even inladen. We gaan eens even kijken wat ze dit jaar voor ons te bieden hebben. Ah, ik zie iemand lopen. Komt helemaal goed. We gaan eens binnen een kijkje nemen.